Ze moeten er naast de sport van de sportclub meer activiteiten komen. Verenigingen en gemeenten moeten creatief denken. Daar ben ik wel voorbeelden van. Wij nemen dat aan sportdwarpen of vitale dwarpen. Wij gewoon zien van waar is nou behoefte aan. En dat kan dan in diezelfde accommodatie gebeuren. Dus het is echt een andere manier van denken. Het is net meer zo dat de voetbalvelden of de gymnastiekzaal alleen nog voor die ene vereniging is. Maar daar kan ik horen partijen gebruik van maken. Friesland had 3 van die sportdwarpprojecten. Die rennen zo'n na 2012 en moeten 2 jaar lang mensen loeken. Veenwoorden had zo'n sportdwarp. Dat is een samenwerking van 4 sportverenigingen en ouderenwerk en dorpsbelangen. En daarin worden nieuwe sportactiviteiten ontwikkeld en aangeboden aan het dorp. En daardoor bind je meer mensen aan de verenigingen. Dat smiet contributie op en kan vergriezing gingen. Hier is een hardloopgroep ontstaan. Er zijn in de zomer en in de herfst zijn er wandelactiviteiten geweest. Er is een beachvolleybalveldje waarop beachvolleybal wordt gedaan. En een bridgecursus bijvoorbeeld bij het ouderenwerk. Daar gaat een nieuw clubje ontstaan. Waarom moet Elsdwarp ooit zijn eigen sportvereniging hebben? Ik denk dat voor Friesland wel heel erg wichtig is dat ik de Lietse sportvereniging gewoon bestaan blijven. Omdat ze een hele belangrijke rol hebben in de dwarpen. En helemaal als ik op die manier ernaar joggen en wat over aanbod leveren aan de mensen. Ja, dan ben ze essentieel. Dus die moet absoluut net door de kop gaan. Voor de inwoners van het dorp is het goed om te sporten. Het is gezond, het is leuk en het is sociaal heel belangrijk. Je ontmoet elkaar bij een sportvereniging en je doet dingen samen. Maar ooit gaan ze misschien wel naar een grotere plek Burgum of zo. Ja, maar in het eigen dorp daar heb je toch je mensen die je al langer kent en die je vaak tegenkomt. En dat is een groot plus, vind ik. In bijgelijks de Rongenstad gaan meer Lietse sportverenigingen op de fles als hier, omdat die al hier een eigen accommodatie hadden dat ze heel verliend hebben. In Friesland worden sporthallen en velden volle meer deeld, net als Sport Friesland.